ben Wim Kustemaans, ik ben 19 jaar oud. Ik ben keeper bij Belofteploeg van Willem II en ik speel sinds C1 bij Willem II. Ik kom uit het Belgische Essen, dus ik heb, dat is net over de grens bij Roosendaal. Ik heb er zelf ook voetbal bij Excelsior Essen. Wim ken ik inmiddels zo'n 7 à 8 jaar. Begonnen in de jeugd bij ons, bij de C'tjes meen ik. En ja, ik trainde op dat moment ook de keepers van de A-jeugd. En ja, dan kijk je automatisch ook wat er in de toekomst zo'n beetje zich aan gaat dienen. Wim is een jongen met een goede vakbeleving. Heeft zijn verstand op de goede plaats zitten. Weet dat er naast het voetbal ook nog andere dingen spelen. En combineert nu zijn opleiding zeg maar, tot profvoetballer met nog een goede studie aan het Johan Cruijff College. Ik doe daar marketing, communicatie en evenementenorganisatie niveau 4. Ik ben nu aan mijn laatste jaar bezig, dus volgend jaar dit jaar ben ik afgestudeerd. Ik denk dat ik kijk gewoon echt op naar Ilker, Casillas en Buffon, maar gewoon de beste keepers van de wereld zijn. Ja, gewoon, ze hebben alles, uitstraling, trap, reflexen, alles. Ze zijn gewoon ja, de beste. Wat heb je met veldrijden? Ik kijk daar ook wel graag. Ik ben zondagsmiddags altijd vrij van voetbal, dus wij trainen 's morgens. En lekker op de zetel veldrijden kijken vind ik wel schitterend. Wie zijn je favorieten? Sven Nijs en natuurlijk Tommeke Meersen. Die is een goede vriend van mij en woont ook in Essen. Dus. Vooral in onze buurt Essen, Kalmte, Oudtust, Wezel zijn er verschillende crossen. En daar ga ik regelmatig naartoe kijken. Hè. Ik tennis zelf ook heel graag, moet ik zeggen. Ik heb vroeger voor Willem II redelijk veel getennist. Ik geef nu momenteel ook nog een paar uur les in de week aan kleine kinderen. Dus ik tennis graag. Ja, en natuurlijk is Roger Federer mijn idool voor tennis. Ik ben niet de grootste, dus ik moet vooral ook hebben van mijn sprongkracht. Ik probeer zoveel mogelijk op sprongkracht te trainen. Mijn sterkste kwaliteiten vooral 1-tegen-1. En gewoon afstandsschoten, gewoon de bal pakken, moet ik zeggen. Zijn voornaamste kwaliteiten zijn denk ik zijn reflexen. Hij heeft een ontzettend snelle reflex. En hij is tweebenig. Van origine linksbenig, maar met rechts kan hij ook aardig uit de voet. En welke punten moet je nog werken? Vooral coaching. Coaching is heel belangrijk voor een keeper ook. En ook misschien omdat ik Belgisch ben, maar ik moet nog veel progressie maken. We hebben je net zien trainen met Michael Aerts. Leer je veel van hem? Ik denk het wel. Ik vind hem echt een verschrikkelijk goede keeper. Hij heeft gewoon verschrikkelijk goede reflexen, hij is super groot. En ja, gewoon coaching is hij gewoon echt heel goed. Wim, ik hoop dat hij de Eredivisie kan gaan halen. Alleen dat zal veel aan hemzelf liggen. Dus hij zal de bijkomende factoren zal hij zich in moeten specialiseren. En dat is sprongkracht en met name wat hij al heeft, een enorme reflex. En wat voor iedere keeper heel belangrijk is, is het coachen. Dus hoe beter dat je je verdediging kan wegzetten, des te makkelijker krijg je het als keeper. En normaal gesproken hebben ervaren keepers hebben dat door de loop van de jaren zelf al opgebouwd. Alleen ik denk dat Wim in dit geval zich daar ook op jonge leeftijd al moet proberen zich daar heel sterk in te maken. Waar wil jij over 5 jaar staan, Wim? Ik zou het heel gemakkelijk houden hier op het hoofdveld van Willem II, de eerste ploeg. Dus ik kan niet zeggen dat ik over 5 jaar... bij Manchester United wil spelen. Ik wil gewoon eerst zorgen dat ik hier in de eerste ploeg sta. En dan kunnen we verder kijken.